Ik heb natuurlijk hoop dat mijn land blijft bestaan. Ik praat over mijn land. Machten en autoriteiten komen en gaan. Als vorm bedoel je? Als vorm. Ja. We hebben nooit in de geschiedenis een vorm van de macht gehad dat altijd blijft bestaan. Die komen en gaan. Mijn hoop allereerst is dat mijn land blijft bestaan. Want jij vreest ook dat ze anders, net als in Met Syrië... huidige, absoluut. Ja. Dat is de voorgeschreven plan. Media Mundo. Welkom weer bij een aflevering van Media Mundo. Een gesprek vandaag met Hamed Passandede. Hamed heeft meerdere keren voor Media Mundo geschreven. Dit keer is hij hier in real life en gaan we praten over Iran en de oorlog. We gaan het ook een beetje hebben over Nederland, een land waar je vanaf 2013 terechtgekomen bent en ook weer bent weggegaan. Je woont nu in Zweden. Ja, de eerste vraag aan jou. Vorig jaar schreef jij een stuk van de oorlog met Iran kan elk moment weer uitbarsten. Dat is nu gebeurd. Hoe ga je ermee om? Hoe gaat het met je familie? Allereerst dank voor de mogelijkheid en ook de andere mogelijkheden dat jij mij geboden om samen te kunnen werken in Media Mundo. Terug op je vraag, ik ben enorm verdrietig, kan ik allereerst zeggen. In tegenstelling met de meeste beelden wat wordt in westerse media laten zien. Ik ben absoluut niet blij, met enorm verdriet. Ondanks dat ik was overtuigd dat die oorlog komt. Het is niet iets nieuws, het is niks te maken met personen als Donald Trump of Netanyahu. Het is een politieke beleid die jarenlang op de tafel stond. Ondanks dat ik voorbereid was, maar om in echt meemaken, enorm stress, onwetendheid, onmacht, leven is heel erg moeilijk. Ja, want jouw familie woont daar. Je weet niet, je hebt een paar weken niks van hen gehoord. Nee. Ja. Er speelt het grootste deel emotie in dit verhaal, wat ik probeer heel erg reduceren. Ja. Misschien leuk voor de kijkers om te weten hoe wij met elkaar in contact zijn gekomen. Dat was al voordat ik überhaupt met Media Mundo was begonnen. Dat was denk ik in 2022. Stuurde jij mij een mailtje. Je had een interview met mij gezien waarin ik vertelde over mijn boek Banda, de genocide van Jan Pieterszoon Koen. Dat gaat over Indonesië. Wat sprak jou daar nou zo in aan? Een hele goede vraag. Ja, het was zo erg vanzelfsprekend tussen Indonesische lot en Iraanse lot, dat hoe deze landen, beide landen, met welke recepten eigenlijk gekoloniseerd werden, met welke manier. Dat was zoveel overeenkomsten. Je zag veel parallellen. Ja, enorm parallellen. En je kan met gemak alleen de naam veranderen op veel verschillende vlakken. Kun je alleen naam veranderen van Iran en Indonesië. Ja, dus die verdeel en heers, die manier Dat is actueel. Ja. Dat is heel erg actueel. Ik was een klein beetje zich verdiept vroeger in Indonesië tijdens Sukarno en Suharto. Met de coup, zoals jij wilt, het macht overgenomen met de steun van de CIA en Amerika. En dat is precies, ik zal niet zeggen precies, maar het vergelijkbare parallel met 1953 in Iran. Omdat Iran in principe was de eerste succesvolle operatie van CIA en MI6 in 1953. Ja, wij hebben te maken met niet alleen desinformatie. Soms gebruiken bepaalde feiten, bepaalde waarheid uit geschiedenis, maar welke feiten wordt aangegeven en welke feiten niet. En belangrijkste tactiek wat in mainstream media gespeeld wordt, gebrek aan geschiedenis. Gebrek aan, bijvoorbeeld, jij hebt nu over oorlog in Iran. Het wordt zo verteld dat oorlog begint nu. Hetzelfde verhaal was in oorlog in Oekraïne. Ja, alsof die ook... Op media wordt niet verteld dat, een coup geweest in Oekraïne, jarenlang Oost-Oekraïne wordt gebombardeerd, massale doden gevallen.
Nee, ineens, we hebben over een aanval vanuit Rusland en dat is agressie en wij beoordelen de agressie, klaar. Ja, daar wil ik het heel graag in dit gesprek met jou over hebben. Over die context en die langere historische geschiedenis wat betreft Iran. Misschien is het een idee voor dit gesprek om jouw eerdere publicaties en ook ons eerste interview als een leidraad te nemen voor dit gesprek. En om aan de hand van een paar citaten kan je dat misschien uitleggen en daarop reageren vanuit de huidige situatie. Een van de stukken die jij in september 2025 schreef heet Erop of eronder de oorlog tegen Iran kan elk moment weer oplaaien. Je had het toen over een theorie uit 1904. Ja. Dat is voor heel veel mensen echt oude geschiedenis. Helpen Mackinder. Ja, Mackinder. Ja. Wat dacht die man en hoezo is dat relevant? Wij hebben vandaag de dag nog steeds te maken met het beleid wat heel lang geleden in het kolonialisme systeem geschreven wordt. Ze zijn nog steeds net zo belangrijk en spelen nog steeds grote geopolitieke rol. En over Mackinder is een Britse geograaf. Hij schreef een artikel in 1904. Dat heet Theorie Hartline. Eigenlijk geeft leiding aan Britse imperialisme of Britse rijk, hoe wil je ook benoemen. Als Brittannië wil de wereld overheersen, heeft behoefte om controle uit te oefenen op hartlijn van de wereld. En in die theorie, Europa, Afrika en Azië werd als de eiland van de wereld benoemd. En onder andere wat tegenwoordig West-Azië wordt genoemd, plus Oekraïne gedeelte, Oost-Europa, niet per se Oekraïne, maar Oost-Europa, essentieel belangrijk om te kunnen wereld beheersen. Dus als je die beheerst, dachten zij, dan beheers je de wereld. Ja. En op dat moment natuurlijk was de eerste uitvinding van de olie in het West-Azië, maar dit artikel wil niet zeggen dat per se gebaseerd was op energie, maar meer op geopolitiek gezien dat dit deel van de wereld, niet alleen nu, sinds Perzische Rijk, sinds Alexander de Grote, het was de centraal... Dat was een knooppunt. Een knooppunt, centraal punt voor dat alle verschillende continenten bij elkaar komen. Dus ook qua handel bedoel je? Qua handel en economie, daar gaat het uiteindelijk om. Als je wil de wereld beheersen, je moet kunnen de economie van de wereld beheersen. En natuurlijk komt militaire kracht ook erbij. Kort samengevat, die theorie was gericht op Britse imperialisme. Maar na de Tweede Wereldoorlog, na de ondergang, zonondergang in het Britse Rijk, 80% van de wereld was in de handen van Britten. Na die Tweede Wereldoorlog, want nu hebben we te maken met de Verenigde Staten. Heeft Amerika deze macht met veel respect voor Britten heeft overgenomen. En gekopieerd natuurlijk. Maar jij denkt dat ze ook in Washington daar nog ook dit soort ideeën meenemen in het uitstippelen van hun... 100%. Ja. Omdat zoals ik zei, het gaat om niet alleen nu. Het was een knooppunt, altijd in de geschiedenis. Ook voordat Europa... Zelfs tijdens Perzische Rijk en Romeinse Rijk. En dat wil niet zeggen dat oorlog normaal is. Dat wordt ook vaak genoemd dat altijd oorlog geweest. En het is niks veranderd in de wereld. Maar dit gebied is van cruciaal belang. Voor elke empire dan ook. Ik heb Banda gelezen. Er kwamen handelaren uit Jemen helemaal naar Indonesië om te handelen. En die kwamen niet met wapens en niet met geweld. Dus dat kan. Het was altijd tot 16e eeuw. Toen kwamen ze. Natuurlijk was daarvoor ook oorlog, maar het grootste deel was voor overleven. Als het gaat om overleven is niet te vergelijken met dat deze macht of deze mogelijkheid
wil overheersen op andere volk. Ja, en wat ik me zo even uit dat stuk nog kan herinneren is ook dat jij eigenlijk zei van inderdaad, het gaat niet alleen om grondstof en ook niet alleen om dat zogenaamde eiland, waar dan Iran natuurlijk een belangrijk kernpunt in is, maar het gaat ook om zeestraten. En nu zien we de sluiting van Hormuz, dat wordt, precies. Maar jij zegt het is niet alleen die olie als product, als er een ander iets zou zijn, dat zijn strategische, als wij voorstellen dat helemaal geen olie bestaat. Ja. Het is nog steeds een belangrijke reden wie heeft controle en heerst deze zeestraten. Geweld wordt toegepast wanneer wij praten over een systeem die gaat over overheersing en onderwerping. Een koloniaal macht wil alleen commanderen en andere volken zijn verplicht om zonder enige tegenstand opvolgen. Een van de voordelen van Donald Trump, we komen heel erg dicht bij het echte gezicht van het kapitalisme. Hij zegt precies hoe hij denkt. En ik zie dus wel de vergelijking met Jan Pieterszoon Koen. Ik heb die vergelijking ook gemaakt. Of met Groenlegger met Amerikaanse groenwet. 52 slavenhandelaar die noemen zich We Are The People. Wat dat betreft is het geen nieuwe situatie. Een ander artikel wat je in datzelfde jaar hebt geschreven, meer in februari 2025... dat was hoe oorlog ontstaat en fascisme floreert onder financieel kapitalisme. Dus in dat stuk ging je het liberalisme eigenlijk een beetje fileren. En een van de citaten die mij aansprak is: het liberalisme is als een schilderij. Het is mooi om naar te kijken, maar het vormt geen realiteit. Vanaf het ontstaan van dit systeem vormden oorlog en fascisme fundamentele onderdelen. Kan je daar misschien iets over zeggen? Ja, we bevinden ons in Europa, juist nu. Maar de geschiedenis bestaat niet alleen aan Europa. De geschiedenis bestaat uit de hele wereld. Dat mooie liberalisme was niet hetzelfde wanneer we praten over landen of andere continenten. Ja. Onder andere Afrika, Zuid-Amerika, West-Azië, Indonesië, China, India, noem maar op. Het liberalisme was, zoals ik geschreven, een hele mooie schilderij om naar te kijken en heeft enorme stappen dat met zich meegebracht. Van feudalisme, overgang naar kapitalisme, van het recht en macht van de kerk beëindigen. Maar we moeten ook niet vergeten, zelfs in Europa, liberalisme heeft met zich onteigening meegebracht. Miljoenen Europeanen, miljoenen Britten worden onteigend van wat ze hadden en moesten verplicht komen een nieuwe manier van de productie in het fabriek werken. Dus ze werden onteigend en het enige wat ze hadden, hun arbeidskracht om te werken. Ik zit even te denken, ik weet niet of alle kijkers weten wat liberalisme precies is, maar het heeft natuurlijk het woord vrijheid in zich. En dat is ook wat het uitdroeg. Een soort van vrijheid en gelijkheid voor iedereen, democratie. Dat zijn een beetje die woorden die dan bij dat mooie schilderij horen. Maar die dus in de praktijk, jij zegt, mensen moesten gaan werken, keihard werken. Klopt, wanneer wij niet over manier van de productie praten. Het klopt over, jij mag bepalen welke religie wil hebben. Jij mag bepalen welke kleren wil je aan. Jij mag bepalen met welke manier wil je met elkaar trouwen. Vroeger natuurlijk was kerk die alles bepaalde. Voor dat betreft natuurlijk heeft echt niet alleen mooie schilderij, maar heeft met zich grote stappen, concrete en positieve dingen meegebracht. Maar we moeten onteigening van kapitalisme en liberalisme niet vergeten. En dat is denk ik zo verwarrend in deze tijd, waar je ook mensen hebt die wel systeemkritisch zijn, maar die dan bang zijn voor wat ze noemen de Great Reset, en dat dan communistisch is en dat mensen dan onteigend zullen worden. Dus met andere woorden, nu hebben we die situatie niet en dan krijgt natuurlijk weer het communisme daar de schuld van. Maar jij zegt eigenlijk, hallo, dat liberalisme dat bestond al heel lang en dat werd hier hebben we gebrek aan kennis of gebrek aan informatie. Maar gelukkig vandaag de dag is door open en iedereen met welke
kennisachtergrond dan ook heeft toegang om zich verdiepen en uit te kennen, hoe het kapitalisme bestond. En daarnaast, alles wat wij net over gepraat, komt niet overeen met het gedrag en het beleid van machthebbers in Europa, die de rest van de wereld hebben gekolonialiseerd. Ja. In dit landen, wij praten niet over rechtvaardigheid. Wij praten niet over vrijheid. Nee. Wij praten over overheersing. Er sprake van fascisme. Waar komt fascisme vandaan? Voor Europeanen, als wij over fascisme praten, fascisme is niet alleen wat Adolf Hitler gedaan heeft, maar Winston Churchill. Als je alleen een klein beetje zich verdiept met uitspraken en wat Britse Rijk heeft in 80% van de wereld gedaan heeft, de rest van de wereld dieren benoemen. Hoe Churchill over India praat, hoe Churchill over Iraanse volk of Chinese volk praat. Dus denken dat liberalisme daadwerkelijk een bepaalde gelijkheid bracht, is dus heel eurocentrisch, zeg jij. Dan kijk je niet naar 80% van de wereld. En een belangrijke kenmerk van de Tweede Wereldoorlog en gedachten na de Tweede Wereldoorlog en wat Duitsland heeft gedaan, wordt heel vaak alleen gepresenteerd en gepraat dat wat heeft Duitsland met andere Europeanen gedaan. Dus dan worden de Joden ineens eventjes als mede-Europeanen. Mede-Europeanen onder andere. Ja. En natuurlijk, ik weet niet precies, 55 miljoen doden gevallen in de Tweede Wereldoorlog, maar die 6 miljoen zijn centraal. Ja, en over die link tussen fascisme, dus dat geweld wat ze gebruiken, ook dat eurocentrisme, dus die zogenaamde vrijheden voor Europeanen, maar niet voor de rest. En dan de link ook met dat economische spel wat constant gespeeld wordt. Het spel, dus het financieel kapitaal. We zien nu dat de straat van Hormuz wordt afgesloten. En ja, je ziet dat we echt bang gemaakt worden van nu gaan wij in de kou zitten. En dat komt door die mensen daar. Hoe verhoudt zich dat allemaal tot elkaar? Het is logisch voor het kapitalistische systeem dat welke vorm van verzet, tegenstand, verklaard als agressor. Dus nu hebben we te maken met Iran als een agressor dat niet deugt voor wat wij willen, voor onze belangen. Allereerst, die straat is niet gesloten. Elke zogenaamd vrienden of landen die gaan in gesprek met Iran worden toegelaten. Iran is aan het proberen om een nieuw systeem, douanesysteem, opstellen. Voor welke olietanker of welke economische belangen of handel die wil passeren van deze straat, is verplicht om belasting te betalen. En ik vraag me af, als Nederland had de straat van Hormuz in handen, wat zou Nederland had gedaan? Het systeem heeft legitimatie nodig. Wij hebben hier een reden nodig om te kunnen een oorlog voeren. Ja, want ik bedoel, zij zijn toch die oorlog begonnen, dus ergens willen ze die dan toch ook? Voor hun... Ja, hier hebben we dubbele standaard. Als Oekraïne met 400.000 troepen aan de grens van Rusland klaar staan met de steun van de NAVO om Rusland aan te vallen. En Rusland, voordat Oekraïne al begonnen heeft, gaat zogenaamd een special operation beginnen tegen Oekraïne. Dan is zonder enige moeite Rusland is agressor. Ja. Rusland is kwaad. Ja. Maar nu hebben we over, vorig jaar in juni Iran zat aan de tafel. Niet alleen maar vorig jaar. Ze hebben een deal ondertekend met Europese landen die eronder hun handtekeningen gezet. Ja. In 2015. In 2018, wanneer Donald Trump met steun van elite, net als Sheldon Adelson, een rijke multimiljardair Zionist aan de macht kwam, de eerste wat heeft gedaan, heeft deze akkoord gescheurd. Het gaat altijd, vanaf het begin, 400 jaar nog wat geleden, altijd gaat om winst. Welke manier
van winst maken. Daar gaat niet om, het gaat om mensen, het gaat om natuur of wat dan ook. Ja. Het gaat om winst. En het idee dat is Donald Trump. Hij weet niet wat zal hij doen. Hij heeft totaal geen plan. Zo wordt er soms gepraat, bedoel je? Dat wordt wat aan ons verteld. En die idioot daar in Washington. Dus als bijvoorbeeld Biden, zal ik niet zeggen met zijn vergetenheid, maar stel je voor dat was een andere president, dan had het niet gebeurd. Ja, dat denken mensen dan. Nee, zoals in het begin hebben we gezegd, die oorlog bestaat al jaren. Minst vanaf 1996. Toen de document onder naam van Clean Break verscheen. Clean Break. Ja, dus we gaan het overnieuw schone lei of zo. We gaan opnieuw dus beginnen. Wij hebben tot nu alle verschillende allianties gehad met verschillende politieke stromingen. Maar vanaf nu breken we af. Nu gaan we opnieuw. En dat is het moment dat Iran wordt in de zogenaamde blacklist gekomen. Dat in 2001, zoals Westelijke Rijk wordt genoemd, dat 7 landen moeten uit de wereld verdwijnen. Ja, dat zei hij heel openlijk. En ja, dat hebben ze heel erg duidelijk gezegd. Dus van. Amerika heeft Europa nodig. En het is altijd ook geweest. Beleidmakers in Amerika wisten heel goed dat als opnieuw op Iran aanvallen, de eerste reactie van Iran is sluiting, of zoals ik zeg, controle, niet sluiting, controle over straat Hormuz. Ja. En ze wisten ook welke consequenties zou met zich brengen voor Europa als zogenaamd bondgenoten. Beleidmakers in Amerika waren bewust van dit. Maar om terug te komen naar financieel kapitaal en militair industriecomplex, economie van Amerika om te kunnen voorbestaan, heeft oorlog nodig. En dat is bekend sinds de Tweede Wereldoorlog. Ja. Het budget van Amerikaanse militairen mocht nooit minder worden. Ja. Zelfs na de val van de Sovjet-Unie. Voor de Eerste Wereldoorlog was duidelijk dat het systeem functioneert niet meer. We hebben nodig, wanneer op een echt diepgang van de crisis terechtkomt, het systeem. En natuurlijk, dan hebben we ook over sociale stromingen. Net als in de Eerste Wereldoorlog dat socialisme enorm sterk was op een moment het hele systeem in gevaar. Dus wat zou beter zijn dan oorlog? In oorlog, ja. Om verschillende volken tegen elkaar zetten, alles wat hebben we gebouwd kapot maken en later opnieuw maken. Ja. En dat is eigenlijk weer zo'n reset, waar dus, er zijn heel veel van dit soort momenten waarop het systeem niet werkt, maar waarop er dan niet heel erg chaos en dan kunnen ze weer een nieuw trucje uithalen op financieel vlak weer. Precies, maar we moeten wel beseffen dat nu praten we over een technologie die kan niet alleen tegenstander, maar het systeem zelf ook beëindigen. Ja, ze spelen wel met vuur dan. Dus nu eigenlijk zijn we op een cruciaal moment dat erop of eronder. Erop of eronder, ja. Zoals de titel van jouw stuk toen. Ik wil naar een volgend stuk om te bespreken. En dat schreef je iets eerder vorig jaar in juni. De vijand van mijn vijand is mijn vriend. En dat gaat over de opportunistische alliantie tussen westerse imperialisten en de Islamitische Republiek Iran. Ik denk dat heel veel mensen, vooral ook juist in zeg maar anti-imperialistische hoek, alternatieve media, een beeld van Iran hebben als een soort anti-imperialistisch blok. En dat verenigd is in de strijd tegen de VS. Maar wat ik van jou hoor is dat er 2 hoofdstromingen zijn in Iran, de conservatieven en de hervormers. En ja, jij verwijt vooral de hervormers dat ze eigenlijk heel erg pro-westers zijn. Het is allemaal niet zo eenvoudig als de meeste anti-imperialisten denken. Het klopt dat Iran op geopolitiek vlak nu de belangen van het Westen uitdaagt, schrijf jij. Maar om een daadwerkelijk anti-imperialistische vuist te vormen, heeft Iran de steun nodig van het volk. Dit vereist een economisch beleid waar de bevolking iets van terugziet in het dagelijkse leven. Ik denk dat dit een onderwerp kan zijn waar heel veel mensen anders over denken. Wil je misschien wat
beter uitleggen, Ja, het verschil graag. tussen al die Ja. stromingen en hoe jij dat economisch ziet. Jij bent ook politiek econoom, moet ik erbij zeggen, dus dit is echt jouw onderwerp. Ik verzoek alleen, als het mogelijk is, heel klein en kort historische achtergrond. Zonder deze historische achtergrond kunnen we absoluut niet begrijpen. 1953, een zeer belangrijk moment in Iraanse geschiedenis, dat Mohammad Mossadegh zonder twijfel kan ik zeggen met 99% steun van de bevolking, democratisch in echte betekenis. Als land en volk waren onderlaarzen van imperialiste machten. Na de Eerste Wereldoorlog. Iran Ja. werd bezet. Door Van twee- noord, van de mogenheid Rusland. Van zuid, alle olievelden door Storbritannnië. Ze hebben de koning van Iran met onrespecte manier naar ballingschap verstuurd. Dat is de Shah. Dat van is die- Reza Shah, die opa van de huidige monarchie, dat in Amerika actief is en zich de leider van de... De monarchisten. Ja. Die, dat zijn De de mensen die opa van staan te hem. juichen. Precies, nu. Ja, precies. oké. De aanhanger van En voor de duidelijkheid, wie stuurde hem weg? Waren dat dan... Groot-Brittannië. Oké. En de reden is ook interessant. Reza Shah, hij was militair. Hij kwam in contact met Nazi-Duitsland. Zelfs Adolf Hitler, Iraanse volk, een etiket gegeven die wij noemen Ariai. Aries. Aris. Oké. Dat wil zeggen dat jullie zijn ook net als ons. Dus dit is ook goed om te weten waarom de huidige monarchisten voelen zich anders dan anders. Nu snap ik het. Wij ja. zijn geen Arabieren. Ja. Wij zijn Persian. Maar dat komt eigenlijk, zeg je, een beetje uit die periode dat de Shah zat te flirten met de Ja, nazi's. ja, precies. Ja. Hij was een overweging maken. Duitser, het was in 1939. Het was een periode dat voor elke machthebber ook was twijfel dat Duitsland zou de wereld kunnen beheren. Hij was op het idee gekomen dat alliatie leggen met Duitsers. Heel veel Duitse bedrijven waren aanwezig in Iran. Het speelde een grote rol in onze industrie. En daarom waren die Britten daar natuurlijk niet zo blij mee. Nee, Ja. absoluut niet. Dus op het moment dat oorlog in grote schaal uitgebreid, zij hebben Iran bezet. Misschien na een paar uur Iraanse militairen opgegeven. Land wordt bezet van noord en zuid. De koning van Iran naar ballingschap werd gestuurd en zijn zoon, 17 of 19 jaar oud, werd aan de macht gezet. Maar Mossadegh was wel Mossadegh echt van op dat periode was in ballingschap door Reza Shah. Omdat Oké. hij zich verzet tegen het beleid van Reza Shah. Ja. De dictator verloor zijn betekenis als ze wil over Reza Shah hebben. Er zijn genoeg westerse bronnen die toegeven dat hij helemaal niet populair was. En eigenlijk zoals in BBC destijds wordt gezegd, BBC Radio, Reza Shah is een dief die hele land melkt. En nu zitten we weer met ja, zijn kleinzoon, toch? ja, Dit is zijn ja, kleinzoon. ja. Die nu vanuit het buitenland weer gepusht wordt. En dat wil Iran terugbrengen naar de fantastische periode Ja. dat wij hadden. Ja. Dus terug naar 1953, dat de Shah zonder legitimatie werd de koning, de zoon van de Reza Shah, Mohammad Reza Shah. Mossadegh uit de ballingschap komt eruit. Mossadegh wordt gekozen eerst als een parlementair in Iran. En later werd met democratische manier gekozen als staatsminister van Iran. Hij was van plan onze olie terugbrengen naar onszelf. In die destijds was rechtstreeks naar het westen, naar British Ja. Petroleum. Ja. En wij als Iraanse volk, om kort ook over fascisme hebben, Iraanse volk werd beschouwd als een hond door Brittannië. Op onze Dus olievelden Ja. stond duidelijk bord, honden en Iraanse mensen mogen niet naar binnen. Dus dat deden ze in Nederlanders in Indonesië ook. Dus dat idee van nationaliseren, dat werd gesterkt door dat racisme, dat ze zeiden, Iraniërs zijn
net als honden, zijn eigenlijk geen mensen. Dus die hoeven ook niet mee te profiteren van die olie. Maar die Mossadegh zei... Dat is onze olie. Wij moeten controle hebben op onze olie. Hoeveel willen we produceren en aan wie zullen we verkopen? Ja. En dat is een groot verschil met nationalisme in landen als Iran of Indonesië. Vergelijk met wat hier wordt nationalisme genoemd als in Duitsland. Wij willen controle hebben op onze olie. Ja. En dat was niet acceptabel. En toen kwam hij dus in de problemen, toen hij dat ging zeggen. Hij kwam in probleem. Ze hebben operatie Ajax uitgewerkt. Ze hebben coup georganiseerd, een militair coup tegen Mossadegh. Met succes, met hulp van islamisten, onder andere Ayatollah Kashani. Belangrijk figuur voordat Khomeini beroemd wordt. Islamisten hebben samengewerkt met Amerikanen, CIA en Britse geheime dienst MI6. En ik adviseer aan elke lezer fantastische boek van Yerwan Abrahamian, De Coup. Dat zijn allemaal documenten die uit het ministerie van Buitenlandse Zaken, Brittannië, Amerika of CIA zijn gepubliceerd. Het was niet vanaf het begin zoals wordt verteld. Ik zal niet zeggen dat Amerika heeft de Shah ontwerp en islamisten aan de macht gebracht, maar ze hebben makkelijk gezegd hun ogen dicht gedaan. Ja, maar dus nadat Mossadegh weg was, kwam natuurlijk die zoon van die vorige Shah kwam weer aan de macht voor best wel lang ook. Ja, donkere periode van Iraanse geschiedenis met oprichting van de Savak, geheime dienst van Iran, moord, gevangenis en allerlei soorten verschrikkelijke dingen. En toen had je de revolutie van 1979 en dan waaide er een heel andere wind. En dat is een van de punten in dat stuk wat jij hebt geschreven, de vijand van mijn vijand is mijn vriend. Dat er toen ook voor het Westen een soort opportunistische alliantie, noem jij het. Ja, het was niet een openlijke deal, maar wel dat ze, zoals jij zegt, een oogje dichtknepen en het eigenlijk lieten bestaan. En de val van de Shah vermakkelijken. 2 jaar voor de revolutie, via de arts van de Shah, CIA komt achter dat Shah heeft kanker. Shah is niet meer te redden. Okay. De zoon, die is kind, die kan niet land besturen. Die enorm belangrijke ding, dat was de oorlog met Irak. Dit oorlog was niet in jaren 80. Dit oorlog was bedoeld in jaren 70. Maar de Shah, Mohammed Reza Shah, samen met Saddam Hussein kwam overeens in zogenaamd akkoord Al-Jazeera. Zij wilden elkaar niet aanvallen. We willen niet elkaar aanvallen. En dat was het moment dat Zionisten in Israël en natuurlijk in Amerika, de machthebber, hebben nooit Shah vergeven. Nee, de puppet deed niet helemaal meer wat ze zij willen. Maar jij zegt dus eigenlijk, was er behoefte vanuit het Westen dat 2 landen, Iran, Irak, elkaar zouden aanvallen? Dat was natuurlijk niet tegengesteld aan... Iran was de grote macht in het Midden-Oosten, met enorme steun en militaire capaciteit van de USA. Wij hadden capaciteit die Amerikaanse legers nog niet had. Zo modern was Iraanse militair tijdens de Shah. Omdat wilden ze dat Shah hun belangen in de regio beschermen. Dus om het even goed te begrijpen, jij zegt dat de Shah eigenlijk niet meer helemaal deed wat het Westen van hem verlangde. En dat was een oorlog starten met buurland Irak. En toen hij dat niet meer deed, jij zegt wel dat de revolutie was wel een oprechte revolutie, want mensen waren die Shah helemaal zat en hij was echt niet geliefd. Maar het resultaat daarvan hebben ze vervolgens niet omvergeworpen, zoals ze wel met Mossadegh eerder hadden gedaan. Ayatollah Khomeini, lang voordat beroemd wordt, heeft een boek geschreven, Islamitische Staat. Hij vond dat Shiïtische islamitische revolutie moet zich uitbreiden in alle islamitische landen en wij moeten de heilige Jeruzalem bevrijden van Zionisme. Dus dat zegt hij wel. Ja. Alleen toen hij in ballingschap was in onder andere Irak, Turkije, of in Frankrijk als laatst, hij kwam in contact met Ruth Ben Dawood, die rechtstreeks gestuurd werd van Menachem Begin naar Ayatollah Khomeini. Ja, de geheime diensten als Mossad en CIA natuurlijk waren bekend van het gedachten. Met deze gedachten
was onvermijdelijk dat een oorlog bestaan tussen Iran en Irak. Omdat Khomeini was, voordat aan de macht kwam, van plan om Irak over te nemen. En zoals hij in het derde jaar van de oorlog in 1986 uitspraak gemaakt, de weg naar Urjalin gaat via Karbala. En Karbala is een heilige stad in Irak. Hij wil zeggen, wij gaan Irak overnemen en via Irak naar Palestina. Oké, jij zegt door toch die oorlog te voeren met Irak deden ze op zich wat het Westen, maar wat Israël goed uitkwam. Ja. Maar waarom kwam hen dat dan goed uit? Omdat op dat moment Irak was de belangrijkste voorstander van het recht van het Palestijnse volk. Irak. Maar Iran toch ook? Saddam Hussein was een seculair. PLO in Palestina was ook een seculair stroming. En in Iran... Die wilden dat dat islamitisch zou zijn en niet zomaar seculier. Precies. Ja. Iran wilde niet dat PLO steunen. Wij altijd hebben gezegd dat wij willen Palestijnse volk steunen, maar onder welke vorm van politieke ideologie. Ja. En dat is de reden dat wij uit Iran hebben Hamas gesteund. Nog een ander punt, want in jouw stuk stip je ook aan dat natuurlijk een andere reden zou zijn dat er een soort bufferzone gevormd werd met islamitische regeringen die de overeenkomst hadden dat ze tegen de Sovjet-Unie waren. Omdat islamisten zijn of waren 100% anti-communistisch. Ja, dat is zo. Dat is zo, nog steeds is zo. Ja. En daarom ik maak gebruik van de term, de vijand van mijn vijand is mijn beste vriend. Op dat moment was cruciaal dat het kapitalistische systeem kan winnen tegen het communistische systeem. Kan je nog even uitleggen, want daar begonnen we mee, het verschil tussen twee hele belangrijke politieke stromingen in Iran, de hervormers en de conservatieven. En jij zegt dus, de hervormers, die zijn behoorlijk pro-westers in hun economische beleid vooral. Ik vind autoriteit in Iran nooit uniform geweest. Het was vanaf het begin twee verschillende stromingen. Na de dood van Ayatollah Khamenei wordt geestelijke leider van Iran, maar daarnaast hadden wij de machtigste, rijkste man in Iran, Ayatollah Rafsanjani. Khamenei samen met militaire krachten was aan één kant, Rafsanjani met alle economische invloeden en krachten was aan de andere kant. En die ene is dan een hervormer en die andere is een conservatief. Je kan Khamenei wordt beschreven als conservatieven of anti-westers. Hervormers onder leiding van Ayatollah Rafsanjani, figuren zoals Hassan Rouhani, aan de tafel gezeten tijdens 8 jaar oorlog met Irak en deal ondertekend met Amerikanen en Israëlische intelligentie. Wij hebben wapen gekregen van Israël om met Irak te vechten. Onder hervormers. Ja. Onder figuren zoals Hassan Rouhani. Die hervormers waren vanaf begin voorstander van onderhandeling met Westen. En Israël dus ook zelfs. Israël durven ze niet zo duidelijk in het begin noemen, maar hoogleraren die verbonden zijn met hervormers geven heel makkelijk hun mening in Iraanse universiteiten over waarom moeten wij dood aan Israël roepen? Waarom moeten we niet met Israël vrienden zijn, net als alle andere Arabische landen? Het enige wat centraal staat en beide stromingen hetzelfde beleid voor hebben, is binnenlandse economische beleid. Daar verschillen ze niet zoveel. Dat verschillen ze helemaal niet. Misschien alleen dat conservatieven willen meer met Oosten werken. Met China bedoel je? Bijvoorbeeld. Ja. Hervormers zijn voorstander voor samenwerking met westerse monopolies. En IMF? Hervormers vinden dat geen probleem. Dat belangrijke punt. Waarom? Omdat Ayatollah Rafsanjani was de figuur die voor eerst neoliberalistische beleid in Iran uitgevoerd. Direct na de oorlog tussen Iran en Irak, eind jaren 80. We hebben privatisering en zo dan? Ook privatiseren. We hebben een shockdoctrine meegemaakt,
vergelijkbaar met het boek van Naomi Klein in Chili, over Chili. Dus dat er heel heftige dingen gebeuren, waardoor... Massale doden. In dat doelbewust dat er een angstcultuur was om dan daarna... Het gaat om neoliberalistische systeem. Er waren verschillende redenen dat Shah niet meer populair was voor het Westen. Shah was niet in staat dat Iraanse economische systeem veranderen in neoliberalisme. Daar was hij te autocratisch of te centralistisch. Shah kon niet. Ayatollah Rafsanjani heeft neoliberalistische politieke beleid, privatisering in Iran uitgevoerd. Een zeer belangrijke opstand van het volk tegen Iraanse autoriteit heeft zijn kern in economische problemen. Wij hebben eigenlijk continu revolutie. We hebben vanaf het begin, Iraanse volk heeft zich verzet tegen verschillende beleid van het autoriteit. Maar de belangrijkste kern bevindt zich in economie en economisch beleid. Van privatisering, over sociale zekerheid, onderwijs van Iran en zorgsysteem in Iran. Ik kan met gemak zeggen dat vergelijkbaar is met Amerika. Dus je kan anti-Wester zijn door dan Amerika roepen, maar zodra dat je hetzelfde economische beleid uitvoert, dat zie ik een beetje tegenstellingen. Als we nu precies over nu praten, als het moment dat oorlog uitgebroken is, dat kun je niet vergelijken met voor de oorlog. Natuurlijk, nu Iraanse volk is massaal op de straat. Dat is waar. Dat Iraanse volk momenteel op de straat is en biedt steun aan de regering met haar aanwezigheid op de straten, dag en nacht. En dat is de belangrijke misrekening van Amerika en Israël. Dat dit oorlog hebben ze begonnen. Want zij dachten? Het was niet de eerste keer dat het Westen onze verzet tegen onze autoriteit beïnvloeden. En misbruikt, ja. Wij hebben, zoals eerder gezegd, wij hebben continu revolutie en verzet tegen alle soorten onderdrukking. Economisch, politiek, maar iedere keer wordt beïnvloed door het Westen voor het belang van het Westen. Maar wij hebben van onze geschiedenis geleerd, wanneer er sprake is van inneming van een buitenlandse mogendheid, dan hebben wij geen profijt. In Iran heeft de bevolking besef. De eerste palast dat hebben ze gebombardeerd was het huis van Ayatollah Khamenei en een meisjesschool die meer dan 160 kinderen vermoorden. Ja. En zoals ik zei, na 2 tot 3 dagen, het werd duidelijk voor veel Iraniërs die misschien wensten ooit dat wij zijn klaar met dit autoriteit. We willen liever dat Amerika ons aanvalt. Dus die bommen, die zijn eigenlijk ook een wake-up call dan? Ja, precies. Dat is één deel. Maar deel 2 is onze cultuur. Hoe wij als Iraniërs in elkaar zitten. Met alle soorten ongelijkheid en tegenstellingen die wij met elkaar kunnen hebben. Wanneer is er sprake van een buitenlandse vijand, dan gaan wij elkaar zoeken. Dus jullie zijn collectiever nog? Dan gaan we collectief zich draaien tegen de buitenlandse vijand, die momenteel in Iran aan de orde is. Dat is een belangrijke reden dat hun operatie of hun oorlog niet gelukt zoals zij gedachten. Want ze investeren natuurlijk wel duidelijk heel veel in die monarchisten en ook nog in die andere groepering, de, wat is het, MEK, de Mujahedin Islam. Clubjes die vooral hier in het Westen actief zijn en die zien we bij ons in de media. Maar die groepering, die kleine minderheidsgroepering wat jij noemde, zijn een onderdeel van hun plan om chaos creëren. Nadat chaos gecreëerd zijn, zeggen wij hebben alternatief. Ja. Verschil tussen chaos en revolutie is heel erg klein. Het beeld wat hier wordt gebracht is dat een revolutie aan de gang is in Iran. Maar alle beelden wat wordt laten zien, dat zijn Iraanse mensen die in Europa leven. Het grootste deel economische vluchtelingen die ooit
voor betere leven uit Iran gekomen om hier te leven. Ja, toen het net allemaal begon, toen zei jij tegen mij, het is te hopen dat Iran het minstens 2 weken zal volhouden. Nou, die 2 weken zijn gepasseerd. Hoe zie jij het nu? Misschien als afsluiter, wat is jouw hoop voor de toekomst? Hoop is één zaak, maar realiteit is een andere zaak. Ik heb natuurlijk hoop dat mijn land blijft bestaan. Ik praat over mijn land. Machten en autoriteiten komen en gaan. Als vorm bedoel je? Als vorm. Ja. We hebben nooit in de geschiedenis een vorm van de macht gehad dat altijd blijft bestaan. Die komen en gaan. Mijn hoop allereerst is dat mijn land blijft bestaan. Want jij vreest ook dat ze anders, net als met huidige, absoluut. Dat is de voorgeschreven plan. Ja. Ze hebben zo vaak genoemd, zelfs Donald Trump zegt heel erg duidelijk, na de oorlog, Iraanse kaart zou niet hetzelfde eruit ziet wat nu eruit ziet. Dus opdeling van dat land. Opdeling wel een hele voor andere verschillende etnische groepen, religieuze groepen. Ja. En natuurlijk de belangrijkste deel is olievelden van Iran in Zuid-Iran. Dus mijn hoop is dat het land blijft bestaan zoals het is. Ja. Daarnaast, we hebben nu te maken met een wereldoorlog. Dat consequenties langzamerhand wordt ook duidelijker voor mensen dat hier in Europa wonen. Dat is een economische oorlog, dat is een militaire oorlog. Tot met nu Iran laten zien dat Iran heeft de mogelijkheid en capaciteit om terug te slaan. En dat is ook iets nieuws dat wij voor eerst in de afgelopen 20 jaar na 11 september kunnen we zien. Ja. We hebben een hele zwarte beeld gekregen al jarenlang dat hoe het gaat eigenlijk in Iran. Dat Iraanse autoriteit, Iraanse volk onderdrukt, vermoord, geëxecuteerd en alle soort negatieve beelden. Ik ben niet tegen het gebeurt in Iran, vroeger nog steeds. Alleen heb ik altijd vraag als ik in gesprek ben met een collega of een kennis. Ik stel vraag. Als de Nederlandse bevolking in grootste deel tegen Nederlandse autoriteit waren. Wat was de reactie van Nederlandse autoriteit? Wat zouden ze dan doen? Ja. Als de Nederlandse bevolking protesteert in de straat en gaat politiebureau aanvallen, gaat militaire capaciteit van Nederland overnemen, wat is de reactie van Nederlandse regering? En jij kwam hier in Nederland, misschien toen in die tijd nog wel met een beetje een positief beeld over het Westen, ik weet het niet. Ja, dat maar klopt. Daar ben je misschien wel. Hoe is jouw ervaring met Nederlanders geweest? En het idee van dat je hier alles kunt zeggen wat je denkt, is dat zo? Tot zover dat niet populair wordt. Tot zover dat niet veel aanhanger heeft. Zodra op dit moment dat de opvolgers van een bepaalde figuur meer dan 10.000, meer dan 20.000 wordt, dan krijg je waarschuwing. Ik bedoel meer nog in gesprekken. Jij praat met Nederlanders over en kan je hier alles zeggen wat je denkt. Is die openheid er vanuit Nederlanders? Ik kan alles hoe ik denk zeggen, maar de vraag is, wordt geaccepteerd of wordt contact doorgebroken? En dat heb jij meegemaakt? Ik heb dat meegemaakt. Kom je in een Europese land, vraag je asiel, los van het feit dat wordt heel erg gepresenteerd dat Nederlanders, dat iedereen is welkom, iedereen komt binnen een paar uur heb je verblijfsvergunning, huis, los van het feit dat dat absoluut niet waar is. Algemene idee is dat moet je dankbaar zijn. En kritiek mag je hebben, dus als jij denk dan, aan wat je zegt. Als jij dan begint over kolonialisme of Nederland heeft ook medeplichtigheid, dan worden de gesprekken niet meer zo vriendelijk. Nee, dat gaat gesprekken niet zijn aangenaam. Want jij moet vooral dankjewel zeggen en blij zijn dat je hier mag zijn. Ja, natuurlijk, dat wordt niet zo duidelijk gezegd. Maar als het gaat om kritiek, dat waarom bijvoorbeeld moet overal Oekraïnse vlag neerhangen, maar niet over genocide in Palestijnen praten. Of naar Charlie Hebdo, herinner je? Overal wordt kaars neergezet, maar als 80 kinderen en vrouwen door Nederlandse vliegtuigen in Irak gebombardeerd werden,
dat is niet welkom. Ja, we hebben toen, dat is eigenlijk het eerste interview, dat was nog niet voor Media Mondo, maar dat was voor een andere alternatieve krant. En het is uiteindelijk daar dus niet geplaatst. Een van de citaten daaruit is: Europeanen hebben bijna de hele wereld gekoloniseerd, leeggeroofd, massamoorden gepleegd. Allemaal voor het eigen gewin. Maar ik, die geen moord gepleegd heb om Nederland binnen te komen, ben een profiteur. Gelukzoeker. Een gelukzoeker ben jij. Ja, het is niet zwart of wit. Ja, natuurlijk. Maar algemene gedachten is, zoals wij net over hadden, oh, jij komt hier, je bent gevlucht, maar denk om wat je zegt. Hier hebben we te maken met mechanismen van verdeel en heers. Wij komen hier, maar niemand vraagt zich, oké, wat is de reden dat qua economie zo slecht gaat met een rijke land met zoveel olie, goud, grondstof in Irak? Ja. Wat is de reden dat oorlog bestaat in Irak? Wie heeft Irak aangevallen? Ja. Gelukkig zijn ook heel veel mensen dat het systeem bekritiseren, maar het systeem heeft legitimatie, zoals eerder ook gezegd. Het beste voorbeeld kan ik voor Duitsland benoemen. In 2016 80 miljoen uitgegeven voor vluchtelingen, maar meer dan 6 miljard euro geld verdiend aan wapenleveranciers aan Arabische landen. Ja. Waar komt die wapen terecht? Zoals wordt in de Oekraïnse oorlog heel vaak op de social media verdeeld. Maar Nederlanders zitten in de kou, vluchtelingen zitten in een warme huis. Precies. Maar wordt niet gezegd wie heeft de kraan dichtgedraaid van het gas. Wie heeft de kraan dichtgedraaid? Ja, terecht. Ja. Dat was geen vluchtelingen. Ja. Dat was het politieke beleid van het Westen. Dat houdt ons verdeeld en ook altijd makkelijk om een schuld aan de buurman te geven. In plaats van dat nadenken, wie profiteert van ons beiden. Dus wat dat betreft kunnen wij hier in Nederland, de mensen die systeemkritisch zijn, leren van wat er nu in Iran gebeurt in de zin van collectiviteit. Maar de belangrijke kern in Iran momenteel is het beleid voor bestaan. Als het land, ook als het volk. Ja. Als Iraniër, niet als Baluch, niet als Koerd. Wij zijn Iraniërs, net als de afgelopen 3000 jaar geschreven beschaving en 7000 jaar geschiedenis van Iran. Iraniër. Ik hoop ook met jou mee dat Iran één land mag blijven en dat ze volhouden. Ik wil jou hartelijk bedanken voor dit gesprek en ik hoop dat je nog vaker ook weer artikelen en analyses wilt delen op Media Mondo. Zeker. Dankjewel weer voor het kijken. Ben je nieuwsgierig geworden naar de artikelen waar wij het over hadden in dit gesprek? Check de links onder deze video. En mocht je wat kunnen missen, donaties zijn erg welkom. Ga dan naar de website www.media-mondo.com. Dankjewel. Media Mondo.